Itong proyekto ko ting mas kung acaba kuno sa trabajando riba je, pero siguro din ultimo luna ng reto ng pakyadaklako turcos pa transporte tama na ruba mirano que sa que waro produzir na Colombia e bem Aruba e assim aqui pahasi e finalização de instalação de monumento grande aqui para Aruba. We staan nu op de plek waar het oord waar de airportactiviteiten ooit begonnen zijn, waar we nu het monument hebben neergezet en 100 jaar aviation heeft zo ongelooflijk veel gebracht voor het eiland, dat je dat eigenlijk niet onopgemerkt voorbij kan laten gaan. Vandaar dat we deze festiviteiten organiseren. Maar 100 jaar betekent ook dat het begin is van een tweede 100 jaar, waar een hele hoop nieuwe dingen gaan gebeuren. Waarvan ik denk dat sustainable aviation, electric aviation een onderdeel is, maar ook onze hele gateway-expansie. Dat we de infrastructuur van de luchthaven aan het verbeteren en aan het vergroten zijn. Dat gaat allemaal een kickstart geven van de volgende 100 jaar. Nós trabalhamos junto com o artista Gilbert Sánchez mirando o logro de Shen Aya de aviação e mirando o éxito do mundo de aviação e uma nossa chega awe. Nós queremos inaugurar o evento aqui com a marca e momento histórico aqui com monumento. E assim nós trabalhamos junto com Gilbert Sánchez, onde com Paroá com awe nós temos monumento de 10 metros alto. Isso aqui significa 10 décadas de aviação para Aruba e assim nós temos bonito regalo para a comunidade de Aruba com réplica de primeiro avião que aterrissar na Aruba Shen Aya passar. Os turistas ng inos lokal têm bonita vista agora aqui na Riba Linear Park, una com mira o monumento, saca portret com e também tem sua informação e história de Paquico e monumento aqui na Awe. We zijn nu bezig met de eerste fase. Daar zitten we eigenlijk al op 3/4, dus aan het eind van volgend jaar leveren we dat op. Dat zou de nieuwe bagagehal systeem zijn en een stuk van de check-in hal. Maar we zijn ook al bezig met het voorbereiden van de tweede fase. En dat betekent de extensie of the gates, dus de uitbreiding van de gates. Er komt een nieuw gebouw, verbonden aan het huidige gebouw, met 3 nieuwe connected gates. En dat zijn we nu aan het uitbreiden in de hoop dat we dat begin volgend jaar kunnen starten qua bouw. A colaboração com o artista Gilbert Sánchez para também me serviço danke grande na DOE, DLV e também DEP, que hace aqui possível e também o time de engenheiro e arquiteto não quatrabe aqui e também seguro o departamento não de airport mesco ajuda para puxar isso aqui para awenos por celebrar o momento histórico aqui. Aviation is belangrijk voor de maatschappij, maar de Aruban community is ook instrumentaal voor de aviation sector. Want het is de community van Aruba die vliegt. En het is de community van Aruba die al die duizenden toeristen die hier komen de best mogelijke service geeft. En dat hele systeem wat wij hier hebben opgebouwd hier in Aruba is zo belangrijk en zo uniek dat het fantastisch is om dat vandaag te vieren met 100 jaar aviation.